Oké, motorliefhebbers, goedemorgen. Leuk dat jullie kijken. Het is alweer een tijd geleden. 2-3 maanden geleden eigenlijk alweer. Ja, het weer was heel eigenlijk wisselend de afgelopen tijden, 2-3 maanden. Het heeft ook best wel veel gevroren, af en toe een beetje gesneeuwd. Ja, dan ga ik natuurlijk niet rijden. Natuurlijk heeft ook de zon geschenen. Maar ja, dat was natuurlijk elke keer wanneer ik moest werken. En elke keer wanneer ik niet moest werken, dan heeft het weer gevroren of wat dan ook. Maar het was voor mij voornamelijk meer dat ijzig, dat pekel. Ja, dat is gewoon natuurlijk heel erg kloten voor de motor. Voor het onderhouden en schoonmaken. En dat kan natuurlijk ook je lak aantasten. Dus vandaar dat ik eigenlijk niet heb gereden. Dus vandaag ga ik dus eigenlijk even lekker richting Groningen. Want ik heb wel zin om eigenlijk die kant op te gaan. Dus ik ga eigenlijk richting de kust. Ga ik daar even zeehonden checken. Nog nooit gedaan, dus ik denk, het is wel leuk om dat te gaan doen vandaag. Hier zo. De punt van rijden. Dat is een natuurreservaat in Termunten. Ziet er best wel leuk uit. Daar kan je dus ook zeehonden checken. Ik denk, het is wel leuk om dan die kant op te gaan. Binnendoor rijden was nog 3,5 uur. Ik denk dat ik misschien even een stukje sneller pak en dan binnendoor. Dus eigenlijk vandaag gewoon lekker richting Groningen. Lekker rijden, lekker veel kilometers maken vandaag. En dan zie ik wel hoe laat ik daar aankom. Zo, eerste kilometers van het jaar. Maar ik wil wel even checken of de bandenspanning nog goed is. Dat heb ik eigenlijk nog niet gekeken. Hij stond op 2 bar, maar voor moet hij 2,2 en achter moet hij 2,8. Yes, deze is goed. Is nu ook klaar. Misschien is het hier ook net opgevallen dat ik nu handguards erop heb gezet. Die had ik nog van de Sportster. En ik dacht, weet je wat, ik zet deze wel op de ST. En die ziet ook wel gek uit, toch? Het kon allemaal net met de stock risers. Hij raakt hem eigenlijk net niet. Kijk, zie je, hij raakt hem net niet. En ik kan gelukkig de stuur ook nog wel draaien, dus dat scheelt. Ik had voor de zekerheid nog van die sluitringen hier zo. Dat hij toch voor de zekerheid toch niet helemaal tegenaan komt. Maar ja, dat is toch wel ideaal. Je merkt het ook eigenlijk wel gelijk met rijden, man. Een stuk echt ideaal. En ik heb nu ook gewone handschoenen nu aan. Dus die winterhandschoenen heb ik nu niet nodig. En het weer is ook gewoon... Ik dacht, volgens mij is het nu 11 graden. Dus het is wel prima. Zo ziet dat dus er nu uit. Gek toch? Handguards.
even een broodje halen. Dus we moeten nog ongeveer 1,5 uur rijden. 1 uur en 20 minuten. En dan zijn we dan bij die... was het ook weer? Natuurreservaatpunt van de rijden. Dus ik denk dat ik zometeen dat laatste uurtje... ga ik wel even binnen doorrijden. Want ik vind nu op de snelweg wel echt fucking saai aan het worden. Oh ja, de laatste keer was de motor ook echt fucking vies. Maar nu niet meer. Dus ik heb hem toen laatst nog even helemaal mooi schoongemaakt. Zoals je ziet. En sowieso die handguards. Echt super ideaal. De handguards. Super ideaal. Sowieso, ik vind het wel fijn om gewoon zulke handschoenen aan te hebben. Want ik ook natuurlijk gewoon vrij bewegen en zo. En voor het opnemen natuurlijk ook veel makkelijker. Here we go. Nog 1 uur en 20 minuten rijden. Telefoon ook even aansluiten. Anders is die zo meteen leeg. Of ja, aansluiten, opladen bedoel ik. Maar jullie snappen me wel. Ja. Hoppa. verder door moet rijden, want dat kan helemaal niet. Dus ik zet de motor even ergens hier neer. Dat is wel een beetje lastig. Moet even kijken waar ik de motor dan neer moet zetten. En dan loop ik dan wel daar naartoe. Mooi plekje voor mij. Kijk, ik zet hem wel hier neer. Best. Dus loop ik dat stukje wel daarheen. Ik kan volgens mij echt alleen op afstand kijken en niet van dichtbij. Omdat het natuurlijk ook een beschermd natuurgebied is. Holy shit. Holy fuck. Oh.
Ja, lekker onder de modder weer. Kijk hoe nice, jongens. Super nice hier. Zoals ik zei, dit is een natuurreservaat. Het is wel chill dat je op zulke plekken naartoe kan komen. En dus daar verderop. Dus we moeten eigenlijk, wat ik net zei, we moeten eigenlijk daar naartoe lopen. Dan kan je dus zeehonden bekijken. In ieder geval, de zon schijnt in ieder geval. Dat is wel lekker aangenaam, nu ook met rijden. Dus ja, helaas geen zeehonden gezien. Maar goed, nu gaan we even een lekker stukje rijden. 233 kilometer. Maar eerst moet ik tanken, want op de reserve kan ik nog maar 70 kilometer. Hij is nu helemaal volgetankt. En vanaf hier is het nog 3,5 uur rijden. En ik zie trouwens daar ook de McDonald's. Ik zit te twijfelen om daar een hamburger te halen. Maar ik denk, weet je wat, zie ik dan wel. Misschien iets verderop kan ik daar ook nog ergens eten halen. Here we go!
telefoon op te laden. Kijk. Nog 20%. Ik had het helemaal niet in de gaten. Het ding even aansluiten. Yes. Here we go. Deze regio laten we zeggen. Heerde. We waren in Heerde. Nog nooit van gehoord. Oh jongens, kijk hoe mooi jongen. Super lijp. Maar ja, daar reed gelukkig nog wel een auto voor me, dus ik kon nog een redelijk sorry. Maar gelukkig reed er toen een auto voor me, dus ik kon mooi op tijd remmen. Ik ben er klaar mee, ik moet nu echt plassen.
35 minuten. En dan ben ik thuis. Of ja, in ieder geval de garage waar ik de motor neerzet. Dus ik heb helaas ook nog niks gegeten en dat ga ik ook niet doen. Want ik rijd nu gewoon in één keer door.